Deze beschouwing die gaat over gelukkige mensen en ongelukkige mensen. Ik vind mijzelf een gelukkig mens. Om er even te beginnen. Altijd geweest. Er waren tijden dat ik heel erg ongelukkig was. En dat had altijd te maken met dat. Maar ja, ik heb het een paar keer gehad hoor, ik heel ongelukkig was. Hè. Maar dat had altijd te maken met het feit dat er een vriendin vandoor was. Dat is ook niet zo vaak gebeurd. Want ik ben niet zo'n womanizer. Ik ben altijd heel erg trouw geweest. En ja. Vrouwen die bleven lang bij mij en dan werd ik gedumpt. Inmiddels begrijp ik dat, ja, ik verwachtte te veel van relaties met vrouwen. Ik ging ervan uit dat je investeert in een ander en die ander die waardeert dat. En je bouwt als het ware een sociaal kapitaal op bij die ander. Zoiets. Je doet zoveel voor een ander, die zal je niet besodemieteren. Die zal dat wel waarderen. Want ik heb dat, hè. Als je dingen doet voor mij bij herhaling, ja, dat registreer ik. En dat vergeet ik niet, hè. En bijvoorbeeld Wim Kruidentuin. Die heeft mij geholpen. Dat was net na mijn scheiding en hier in mijn woning moest van alles gebeuren. En nou, ik belde Wim en er was allemaal geen enkel probleem. Tot op de dag van vandaag ben ik dat niet vergeten. Getuige het feit dat ik er nu weer over begin. En dat was uren werk hoor. En we hebben wel veel gelachen en dat was wel leuk. En ik had ook wel een biertje voor Wim en een beetje hash, want hij rookt niet, rookt liever niet geen wiet. Dan haalde ik wat hash voor hem. En wat bier. En dat was ook wel leuk, maar ja, iemand is toch al uren voor je bezig. Hè? En dat vergeet ik niet. En Wim kan bij mij een potje breken. Nou, en zo ging ik erover uit dat die vrouwen waar ik mee omging, dat die zouden waarderen alles wat ik voor ze gedaan heb. Alles wat we samen hadden. En ik werd gedumpt van het een op het andere moment. Inmiddels weet ik dat vrouwen zo zijn, hè. Tenminste, vrouwen in mijn leven. Ik weet niet of ze allemaal zo zijn, maar vrouwen in mijn leven, die zijn zo. Ze zijn kledderhard. Ja, je kan achteraf zeggen dat ik was dan heel ongelukkig als ze dan vertrokken waren. Maar aan de andere kant kon ik me beter op dat moment een feestje geven. Want eindelijk was die. Zoals die negroïde man, die moet heel erg oppassen met die benamingen. Hè. Zo mooi gezongen heet van ik heb 99 problemen. Maar die tuthola is daar niet meer één van. I got 99 problems, but the bitch ain't one. Want ze is pleiten. Ik heb dat inmiddels in de gaten, dat er dus mensen zijn, en die vrouwen waar ik het over heb, die waren ongelukkig, zonder meer. En die wentelden zich in hun ongeluk. Oh, wat waren ze ongelukkig. Ja, en ik was dat niet.
daarom trok ik denk ik die vrouwen ook aan. Hè? Ze denken van, oh, maar hij is gelukkig. Nou, en ik ben ongelukkig. Nou, dan... Dan wordt die maar voor mij. Terwijl ze niet beseften dat mijn geluk niets te maken had met externe factoren. Maar dat het te maken had met iets vanuit mezelf. Ik ben bijvoorbeeld heel creatief. Dat is geen externe factor. Dat is misschien niet eens een talent. Dat is iets wat ieder mens is en wat je moet oefenen. Ik heb ook heel veel dingen verzonnen en uitgeprobeerd en dat sloeg helemaal nergens op. Een grote ramp, man. Dacht ik, dat is mislukt. Denk, oké, opruimen die rotzooi en dan ging ik weer wat nieuws verzinnen. Ja, daar word je creatief van. Ik ben al een paar jaar terug, toen dacht ik van, kom, ik ga tekenen. En dan zat ik heel veel in de kroeg in die tijd. En dan heb je van die bierveeltjes. En ik zorgde ervoor dat ik altijd een pen bij me had. En dan pakte ik een bierveeltje en dan ging ik tekenen. En Wim Kruidertuin, die heeft zelf heel veel getekend. Die is er erg goed in, hoor. En die keek naar mijn tekeningen. En ik dacht nog van, nou ja, hij zal het misschien wel gekrabbel vinden of zo. Hè? En dan zei Wim, oh, maar dit is heel creatief. Dit zijn leuke tekeningen. Ja, moet je oefenen. Hè? Ook een beetje mijn eigen stijl ontdekt. Ik denk van, ja, dan heb je maar een bierveeltje. En alleen maar een pennetje. En ja, dan zie je iets, dan zie je een scène. Zo, er staan wat mensen aan de bar. En er zat een leuk meisje achter de bar. En er komt leuke muziek uit de speakers. En dan wil ik dat moment vangen. Ja, als ik een camera bij me had gehad, was het geheel geen foto waard geweest. Echt niet. Niet vanuit de positie waarin ik zat. Dus een tekening maken van dat wat ik letterlijk zie, dat heeft geen enkele zin. Zo ontdekte ik dan de vrijheid van het heet kubistisch. Kubistisch tekenen. Je verandert als het ware van perspectief per onderdeel van het onderwerp. Dus de barvrouw teken je. Alsof je haar recht in de ogen kijkt en nou ja, al die andere dingen. Noem het maar, de tekenkunst is dan naïef. Nog net niet dat ik stokpoppetjes tekende, maar wel een beetje een poging doen om een neus neer te zetten en een oor. En ik weet niet wat, dat ik een portret had gemaakt van iemand, hij heet Sander. Hele aardige vent. En had ik hem verteld, hè, van ik heb voor jou een portret gemaakt. Oh, zei hij, dat vind ik wel leuk, mag ik die hebben? Ik zei, jammer. En ik had hem ingescand, in de computer een klein beetje aangetipt, dat het mooi uitzag. En dan een JPEG van gemaakt en dan naar de fotowinkel. En dan die JPEG laten afdrukken op glanzend papier. En dan kwam ik hem tegen en ik had die exemplaartje bij me. Ik zei, hey Sander, zoals beloofd hier jouw portret, hè? En andere mensen zeiden van, nou zeg, is dit alles? Er waren maar een paar lijnen. Hè? En Sander keek daarna en zei, ik herken mezelf. Jij hebt mij afgebeeld als een koninklijk mens. Als een heerser. Als een aristocraat. Ik zei, ja. Dat vond ik ook. Ja, zei hij, dat kan ik zien dat je dat vond toen je deze schets... Ja, het is een schets. Hè? Toen die schets maakte. Tientallen tekeningen gemaakt. En die creativiteit heb ik in allerlei dingen.
Ook in mijn woning, dan denk ik van ja, ik zou eigenlijk willen dat je bla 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 bla, dat dat ook kan of zo. Hè? En dan weet ik dat niet zo 1, 2, 3 hoe ik dat moet oplossen. En dan kauw ik daar een paar dagen over na en dan denk ik, hey, maar wacht eens even. Als ik dat nou eens zo probeer. En dan probeer ik wat en dan wordt het niks en denk ik, shit. En dan ga ik er weer over na zitten denken. En dan denk ik, hey, als ik het nou eens zo probeer. En dan probeer ik het. En ja hoor, dat is gelukt. Ik denk, mooi zo. Heb ik weer lekker mijn zin. Ik heb zo'n hele oude Macintosh laptop heb ik hier. Irriteer ik me dood aan, want het ding doet niet wat ik wil. Maar ik geef dat niet op. Ben jij maf? Ik installeerde helemaal van scratch af aan opnieuw. Dat moet ik voor elkaar zien te krijgen. Ik denk dat ding wel niet. Ik ben de baas hier in huis. Ik geef niet op, dat is een ander ding. Die laptop kan het heus nog wel. 2 gigabyte RAM-geheugen, wat is dat nou? En ik heb nog een andere met 4 gigabyte. En ik moet en zal een Ubuntu-server hier in mijn woning hebben. Wat is dat nou? Ik weet niet of je dat kent, dat is Linux. Dat vind ik een heel mooi operating system. Daar werk ik graag mee. Dat is echt mijn ding geweest. Terwijl 40 jaar lang ben ik aan het programmeren. Vanmorgen werd ik wakker en ik ging gelijk weer programmeren. En een ramp, jongen. Oh. Ik was er echt mijn hele source code kwijt. En ik had nog een backup van gisteravond. Nou, dat is maar goed ook. Nee, niet gisteravond. Eergisteravond. Het werk van gisteren ben ik helemaal kwijt. Dat is niet leuk, man. Nou, niet alles, gelukkig. Maar zo langzamerhand krijg ik het helemaal voor mekaar. En ik heb een leuk kind. 19. Die komt komend weekend, komt ze eten. Echt wel leuk hoor. Dus zij zat nu aan die nieuwe generatie en is helemaal geïndoctrineerd op school. En door de media. En, nou, die is behoorlijk in de grijze mist verdwenen hoor. In de vrije tijd brengt ze bezoekjes aan lezingen over feminisme. Ja, zij en ik hebben nog een lange weg te gaan. En qua geloofsovertuiging is ze atheïst. En dat zegt ze dan ook nog met een uitgestreken gezicht. Hè? Alsof dat iets van logisch is of zo. Atheïsme, dat kan helemaal niet. Dat is materialisme. Materialisme is dom. Maar ja, ze is pas 19. En vanaf de 10e, nou eigenlijk eerder hoor. Ik heb weinig invloed gehad op haar. Ik heb er wel taalbesef bij gebracht. Dus ik heb er leren rekenen, leren lezen en al die dingen. Maar in andere volgorde natuurlijk. Eerst leren lezen en toen leren rekenen. En andere dingen. Het is een wijsneus, jongen. Wauw. Ze spreekt vloeiend Engels. Leest het ook vloeiend. Ja, vind je het gek? Dat heeft ze aan mij te danken. We hebben 3 jaar lang of zo, 2, 3 keer in de week, een aflevering gekeken van Star Trek. Met Engelse ondertitels. Ja, dan leert een kind wel Engels, hè? Zij wist niet dat ze Engels aan het leren was, maar ik wist dat wel. En die Star Trek uitzendingen, ja... Hoe kom je eraan? Ja, moet je creatief zijn. Hè? Dus ik heb dat eerst zelf gedaan. En dat is hartstikke gevaarlijk, want dat mag niet. Dat is copyrighted materiaal. Daar moet je ontzettend mee oppassen.
Maar dan heb je zo'n peer-to-peer dark web toestanden. Ja. Dan heb je zo'n utility voor. En ik zat netjes op instructie van Ron, die ik dan ken. Die zei, nou, moet je dit doen, moet je dat doen, moet je zus doen. En dan kan niemand zien dat jij het bent. En dan kan je helemaal geheim downloaden. Ik zei, oké. Dus ik had die meuk geïnstalleerd. Ja, inderdaad, ik kon totaal geheim downloaden. En vervolgens wilde ik weer gaan programmeren. Dat had ik op mijn werkmachine gedaan. En hoppakee, lag mijn werkmachine helemaal op zijn gat. Want die ging ervan uit dat alles normaal was. Ja, en er werkte allerlei testen en zo, werkte niet meer. Dus, heb ik al die zoot weer moeten verwijderen. En toen was mijn werkmachine weer hersteld, kon ik weer werken. Hé, poepoe, nou. Ik Ron gebeld, ik zeg Ron, het is wel leuk wat je er bedoelde, maar dat gaat hem niet worden. Ja, zei Ron, maar ik krijg dat wel voor elkaar. Ik zei, ja, maar hij heeft een hobbymachine. Zo'n Windows-bak. Kan me niet wat afspreken. Dat jij het voor me downloadt en dan krijg je wat van mij. Nou, zei hij, ja, daar kunnen we het ook over hebben. Ik zei, oké, wat wil je dan hebben? Nou, zei hij, papiertjes. Ik zei, dat is goed. Dus eens in de maand of zo. En liep ik naar Ron toe. Soms nam ik mijn dochter mee. Ik zei, kom, we gaan een nieuwe Star Trek uitzending halen. En even langs de slijter. En Ron wilde wel bepaald bier. Dus hij lust geen grols of zo. Dat vindt hij smerig. Maar ik wist wat hij wel lustte. Dat gaf hij ook netjes op. Dan haalde ik precies dat bier voor hem wat hij lekker vond. En dan niet één blikje. Dan ben jij maf. Gewoon 6,5 liters of zo. En hij een plastic tas met al dat bier. En ik kreeg dan een envelopje met ja, 3 dvd's. En dan konden we weer even vooruit. Hè. Ja, we jasten er toch 3, soms 4 afleveringen per week gingen er doorheen. Dus, en Ron netjes die ondertitels er goed onder gezet. Prima, man. Ja, had hij goed gedaan. Dus Ron is creatief, maar ik ook. Ja. Zo fietste ik altijd overal doorheen. Dus, nooit een probleem. En heb ik dus laatst, heb ik, weer een paar jaar terug, toen dacht ik van ik heb er geen zin meer in. Hè? Ik heb me enorm ingezet voor het gezin van mij en voor mijn kind. En, maar als je dan kijkt naar de oogst. Toen mijn kind 10 was, moest ik de deur uit. Ja, ha, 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 ha. Ik had een heel leuk huis ingericht. Met een prachtige tuin en allemaal handige dingetjes. Alles. Het kleine nieuwe flat, mag je overnieuw beginnen. Ja, dankjewel. En mijn dochter, die kwam dan bij mij. En er was een afgesproken voor 1/3 van de tijd. Nou, dat is helemaal nooit gebeurd. Dat begon al gelijk met zeg maar 25% of zo. Bijna 30%. En dat werd gaandeweg geleidelijk. Werd er aan alle kanten wat van afgesnoept. Tot ze uiteindelijk zo goed als helemaal niet meer kwam. En ik kijk me nou. En dan de mensen waarmee ik samenwerkte met het bedrijf. Ik denk, ik heb er geen zin meer in. En daar heb ik op een suip gezet. Dat vond ik een hele creatieve oplossing. Ik had nog wat geld op mijn bankrekening staan. Dan denk ik, mooi zo. Ik factureer niet meer, ik werk niet meer, ze bekieken het maar. Ik besteed mijn dag met pinnen. Nou, niet elke dag pinnen, dat is niet nodig. Maar eens in de 2-3 dagen pinnen. En naar de supermarkt voor het bier. En dan naar de coffeeshop voor de wiet. En dan naar die gezellige tabakswinkel voor de tabak. En dan 's morgens om 12 uur beginnen met suipen en wiet roken. En oh man, heerlijk. En in die dagen had ik dan een Netflix-account. Gratis, meeliften met iemand. Via. Heel legaal natuurlijk. En dan heb ik al die meuk gekregen, man. Oh, man. Dan heb ik iets van 2-3 jaar lang. 2-3 jaar lang, dat klopt ongeveer.
Heel veel gedronken. En nou dan iets van 60 dagen geleden ongeveer, pak een beet. Was het een zondagavond. En ik had de hele zondag weer heerlijk lopen tanken. Zondagochtend wakker geworden, een minuutje of 9, 9:30 zo. En er stond nog een halve liter van de vorige avond, vorige nacht. Ik dacht, oh, mooi zo, dat is mijn ontbijt. Zo'n ouderwetse zondag, lekker man. En in de loop van de dag zei ik tegen mezelf, van dit was de laatste zuipdag. En ik zei tegen mezelf, nou ja, als jij het zo graag wil. Dus zondagavond, ik heb mijn laatste bier opgedronken, mijn laatste wiet opgerookt. En ik denk, mooi zo. Ik werd maandagochtend wakker. En ik denk, oh ja. Ja, ik had nog wat check. Half pakje of zo. Daar heb ik nog 10 dagen mee gedaan. De hele dunne checkjes draaien. Nou, toen was dat ook op. Klaar. Naar de sociale dienst gegaan. Uitkering aangevraagd. Nou, die kreeg ik niet. Er waren nog te veel lalalala mogelijkheden qua geld. Nou ja, moet dan maar. Komen we ook wel weer uit. Ik heb nou 3 sollicitaties lopen voor thuiszorgmedewerker. Dat zou goed zijn voor mij. Ik hoop dat ze happen. En dan los ik die hele zakelijke toestanden van mij. Ik heb geen zin meer om nog langer samen te werken met collega's die niet samenwerken. Laat maar zitten. Ik wil wel alles in mijn eentje doen, dat vind ik best. Maar dan doe ik ook alles in mijn eentje. Dan wil ik niet meer samenwerken. En in mijn eentje wil ik niet een bedrijf gaan runnen, want dat kan je niet maken naar je klanten toe. Vind ik. Maar in het hobbycircuit, waarom niet? Gewoon voor vrienden en kennissen maak ik wel wat leuks. Hoe ik blijf programmeren, daar kan je gif op innemen. Want dat is mijn gelukkigheid. Zie je, in 1988 of zo? Zo, ja. Nou, dat is erg lang geleden. 12 plus 19. Dus 31, ja, 30 jaar geleden, zeg maar. Toen heb ik mij voorgenomen om een eigen programmeertaal te gaan maken. Ontwerpen en programmeren, uitbouwen, lala, en gaan gebruiken. Nou, dat is gelukt. Die taal die werkt. Mijn eigen taal. Compileerd op Ubuntu, mooi zo. Ik moet nou nog een nieuwe. Ja, ik heb nog wat dingen op mijn lijstje staan die ik nog wil. Ja. Maar goed, mijn leven is een. Ja, er is van alles gebeurd. Ik ben niet heel rijk. Dat is niet waar. Hè? Maar heb ik ook nooit willen zijn. Ik ken zo'n foto van Martin Heidegger. Dat is een van mijn idolen. Ja, die Duitse schrijver, die filosoof. En die had dan ergens in het bos, had hij een hutje. Toen dacht ik, dat zou ik ook willen. Gewoon een hutje in het bos. Met een schrijftafel en een olielamp. En lekker helemaal niks. Ja, het is maar wat je wil, hè. Ik heb omgegaan met mensen met geld. En dan kom je bij die mensen thuis en die hebben dan, ik weet niet wat, man. Dan denk ik, jee, wat ben ik blij dat ik al die spullen niet heb. Serieus hoor, ik zou niet weten wat ik ermee moet doen. Hoor. Ik heb nou een flesje en dat gaat toch echt door voor een klein flesje. Als je bij mij naar binnen komt, dan ja, heb je een gang. Dan heb je toilet, een douche. En links heb je een kamer.
Vroeger sliep mijn dochter daar. Die kamer is nu helemaal leeg. Die heb ik netjes opgeruimd. Een logeerkamer, maar ik heb geen logiers. Maar je komt het een keer zo uit, dan kan je bij mij logeren. Geen probleem. Nou, dan loop je door, dan kom je in mijn kamer terecht. En daar heb ik een bed en een bank. En, ja, een stereo-installatie. En, ja, ik heb twee balkonnetjes. Oh, ik heb een klein keukentje. Echt een heel klein keukentje. En daarin staat dan de wasmachine en de wasdroger. En een koelkast. Ja. Nou, die dingen vind ik wel heel handig. En ik heb een oud gasfornuis. Ook een juweel van een ding. Lekker simpel. Niks geen bliep bliep, klik klik, elektrische toestanden. Nee, gewoon zo'n gasding. Ook met een gasoven. Heb geen centrale verwarming. Heb ik helemaal niet nodig. En ik heb wat boekenkasten. En twee kasten met kleren. Ja, en ik heb een boormachine, twee. En ik heb een decoupeerzaag en ik heb een waterpas. En heb ik nog meer? Twee boormachines, een decoupeerzaag. Oh, ik heb een schuurmachientje. Een klein handig dingetje. Nou, wat is het dan? Wat zagen, twee hamers. Heb ik allemaal netjes in dosies en toestanden. Daar ben ik zuinig op. Ja, weer het gek. Wel, dat zijn spullen die je nodig hebt. Als ik een of andere schroef ergens uit moet schroeven of in moet schroeven. Ja, ik heb kruiskoppen. Ik heb alles. Een hele meuk, man. Als ik een IKEA-kast in elkaar moet zetten, dan hoef ik niet met zo'n IKEA-haakje te werken, hoor. Dat je van die pijnlijke vingers krijgt. Dan ben jij maf. Ik heb wel zo'n bitje. Die past in zo'n IKEA-ding, toestand. En dat gaat in mijn schroefboormachine. En dan voelt. Lekker makkelijk, man. Ik ben heel gelukkig. En dan kijk ik naar die ongelukkige mensen en dan denk ik, oh jee, oh jee, oh jee, oh jee, oh jee. En ze zijn vervelend om mee om te gaan, hoor. En ze verpesten het leven van een gelukkig mens. Met een ongeluk. Ze hebben die innerlijkheid niet. En ze verwachten dan dat er iets of iemand hun komt helpen. En ze hebben dan jou aan de haak geslagen omdat ze denken dat jij hun wel gaat helpen. Ja, maar zo werkt het niet. Niet dat ik dat niet wil, maar zo werkt het niet. Ik had zo'n vriendin en die was toen bezig met, die later liet ze me in de steek, hè? Maar dat was nog in het prille begin. En toen was ze bijna klaar met haar hbo-opleiding, waar ze niks mee heeft gedaan, by the way. Maar daar was ze bijna mee klaar. En ze had nog een vakje, hoe dat heette weet ik niet, maar ze kreeg een tentamen en daarin zat iets met osteoporose. Dat is die botontkalkingsziekte. En dat zou een onderdeel zijn van de tentamenstof. En dan zei ze tegen mij, dan kan jij dat niet even samenvatten voor mij, want jij kan dat zo goed. Nou, dan heb ik voor haar dat samengevat. Ja, dat kost mij ook een uur, twee uur. Dan moet ik ook even lezen en helemaal begrijpen. En denk, nou, hoe vat ik dit samen? Nou, heb ik een keurige samenvatting geschreven in 20 regels of zo. Precies de essentie van de inhoud, ja. Oh, zei ze, dankjewel. En ik, ja, maar zo werkt het niet, hè? Ik doe dat voor haar en wat doet zij dan voor mij? En mijn ongelukkige mensen, die zien jou als, dan doe jij wel even, want jij kan dat. Dus dan doe jij dat maar. Maar dat werkt niet zo. Dus ik weet nog, mijn spijkerbroek had ik kapot, mijn scheuren en zo, slijtplekken en alles, hè?
En ik weet dat Wim Kruidentuin, die is heel handig met de naaimachine. Dus ik zei tegen Wim van, hey Wim, kan jij mijn spijkerbroek weer in elkaar zetten? Een lapje erop, zeg het maar. Nou, Wim kan dat wel. Maar Wim zei tegen mij van, nee, daar heb ik geen zin in. Hij zei, je gaat me naar de HEMA en dan koop je een tube textiellijm. En klaar al. En dan lijm je dat maar in elkaar. Dat is net zo goed hoor. Ja, niet net zo goed als naaien, maar naaien is veel werk, man. Je moet die broek helemaal openhalen. En ja, dan is Wim ook weer even mee bezig. Nou, had hij geen zin in. En dan kan ik wel zeggen, ja, maar dan betaal ik je ervoor. Maar als Wim zegt dat hij daar geen zin in heeft, heeft hij daar geen zin in. Dan moet je dat ook verder niet over zeuren. En zo vind ik dat het hoort, hè? Tussen gelukkige mensen. Die doen niet moeilijk tegen elkaar. Dat is wat ik vind van gelukkige mensen. En ik heb precies gedaan wat Wim heeft gezegd. Ik heb textiellijm gekocht en ik, was hartstikke makkelijk. En inderdaad, het werkt als een tierenlier. En het blijft een oude spijkerbroek die gerepareerd is. Ja, echt nieuw wordt hij er niet van. Maar dat was het natuurlijk ook geweest als Wim het had gedaan. Hee. En die gelukkigheid vanuit mezelf, ja. Ik heb het gevoel dat er een soort beschermengeltje is die over mij waakt. Dingen gebeuren meestal wel op het goede moment. Maar dat heeft natuurlijk ook te maken met mijn creativiteit. Het maakt ook niet zo gek van uit wat er gebeurt. Ik verzin toch wel wat. Dus ik had een keer met het programmeren. Toen had ik een fout veroorzaakt. En mijn debugger die stortte in elkaar. Ja, maar dat is even lekker leuk. Dan kan ik dus niet, dan had ik dus geen enkele info over de locatie van de fout. Ik schrok mezelf helemaal het rampetamp. Dat krijgen we nou. En ik zak dus verbluft in elkaar. En ik ga even nadenken. Ik rookte een wietje. Toen rookte ik nog. Hè. Ik rook een wietje. Toen dacht ik, oh, maar wacht eens even. Dat is waar ook, daar heb ik voor gezorgd. En ik weer aan de slag. Binnen een kwartier had ik hem gevonden. Hoppakee. Ja, ik had een backup debugging systeem op de achtergrond. Zelf geschreven. Ja. Dus er valt de main debugging system van Apple. Dat was dus eventjes een klein beetje uitgevallen. Maar dat maakt niet uit. Heb ik mijn eigen debugging nog. Nou, die mag geactiveerd. Want toen was ik er zo achter. Dus creativiteit is denk ik wel een grote factor. In mijn gelukkig zijn. Hè? En de moeder van mijn kind, die is straal ongelukkig. En die heeft mij een bak ellende opgeleverd, joh. Zo, word ik netter. En had ik toen geweten wat ik nu wist, dan had ik haar ongeluk gezien. Had ik gezien dat ze dat zelf over zichzelf afroept. En dan had ik haar links laten liggen. Had ik haar niet gaan helpen. Happy? Want daar begon het gezodemieter mee. En kan je dit voor me doen? Kan je dat voor me doen? Je hebt toch een auto? Je rijdt toch zus? Kan toch zo? Om aan het einde van de rit te constateren dat je alleen maar iets gedaan hebt voor een ander. En dat je daar niets en helemaal niets voor terugkrijgt. En uiteindelijk, toen het huis dus lekker ingericht was en het was comfortabel en lalala. En het kind was 10, dus redelijk zelfstandig. En toen ben ik de deur uitgedonderd. Zonder dankjewel. Sterker nog, kan ik even vangen, want dan wil ik zoveel % van de poen. Ja, dat zijn die ongelukkige mensen. Die moet je mijden als de pest. Zoals je denkt, het is, dat ongeluk is zeg maar besmettelijk. Ik ben nu ook een beetje ongelukkig, want mijn thee is op. En ik moet zo dadelijk naar de tandarts. Kijken hoe we dat gaan oplossen, want mijn gebit is echt enorm slechte staat.
Dat komt van die jaren met suiperij en niet naar de tandarts gaan en heel slecht eten. We zullen even vragen wat de tandarts er allemaal van vindt. Wat zijn oordeel is en dan verzinnen we wel weer wat. Komt altijd wel weer goed, joh. Ik ben een kind van God. Ik heb mijn leven creatief en naar volle tevredenheid geleefd. Ik ben nu 59, ik ben bijna 60. Er zijn mensen van mijn generatie die hebben al zelfmoord gepleegd. Nou, dat zie ik mezelf niet doen, hoor. Als alles zo lekker doorgaat, dan gooi ik het met die tandarts op een dealtje. Dan krijg ik een kunstgebit. Ik ga de thuiszorg in. Ik ga lekker programmeren in mijn vrije tijd. De Belastingdienst die kan mijn rug op. En mijn dochter die ga ik uitlachen over haar atheïstische overtuigingen. En daar raak ik nog een leuke discussie mee aan. Want die is nog niet van mij af natuurlijk. Terwijl mijn kinderen die gaan niet door het leven als atheïst. Daar verwacht ik wel ietsje meer van. Mijn dame heeft een IQ van boven de 120. Nou, doe er ook wat mee. Hè? Nou, en tegen jullie die hier al heerlijk geluisterd hebben naar deze gelukkige mens. En mijn verhaal over de ongelukkige mens. Ja, ik zou zeggen, wees gelukkig. En ga niet om met ongelukkige mensen. En dan moet je er wel mee omgaan, wees er heel voorzichtig mee. En verwacht er niet te veel van. Die ongelukkige vennoten van mij, die helemaal niks deden. En dan slap ouwe hoeren en klagen. En, ja, daar moet je mee stoppen. En gewoon helemaal niks mee doen. En van je afzetten. Niet mee samenwerken. Het is jammer voor die mensen, maar ja, niet iedereen kan gered worden. Hè? Niet iedereen voelt het leven als een geschenk. De meeste mensen gaan gebukt onder het leven. Die, hey, ik ben ongelukkig. Ja. Ja, het is dan heel vervelend voor die mensen. Maar jij kan ze niet helpen en ik ook niet. En daar ben ik achter gekomen. Ja? Nou, en dan zeg ik tegen jullie, op zijn hamburgers. Tjus en dag lieverds.